Chuck Hackna was het slachtoffer van indirecte staatsterreur. When these terrorists killed my husband, they threw my life into quicksand. Miriam Lewin was het slachtoffer van directe staatsterreur. I can't understand how someone can kiss his wife and his children goodbye in the morning and then apply electric shocks to someone else's vagina. Duane Claridge gaf namens zijn regering opdracht tot terreurdaden. Hitting a ship with a firecracker mine is terrorism. I would call it war. We verwachten van onze leiders dat ze ons beschermen en niet terroriseren. En we mogen van regeringen verwachten dat ze zich aan de wet houden en niet de wettelozen steunen. Dus wat gebeurt er als de staat de vertrouwensband met zijn burgers verbreekt en zelf terrorist wordt of anderen helpt terreurdaden te plegen? Dit is Arlington, de nationale begraafplaats in Washington. De laatste rustplaats voor Amerika's gevallen helden. En ook voor Amerikaanse slachtoffers van terrorisme overal ter wereld. De familie Hackna is voor het eerst in 17 jaar uit heel Amerika bijeengekomen om zo'n slachtoffer te gedenken. Chuck Hackna was geen soldaat en ook geen politicus. Hij was accountant. Hi, Chuck. I'm back. Dit zijn gewone Amerikanen die zich door het leven proberen te slaan en proberen iets te begrijpen van een wereld die zoveel jaren geleden voor hen instortte. We've missed you every minute of the time you've been gone. He just adored you. I just hope that he's able to see you and to know that you're here. Chuck, I've needed you so many times. I had no one else to turn to. Op de avond van 3 december 1984 ging Chuck Hackna aan boord van vlucht 221 van Kuwait naar Karachi in Pakistan. Na een korte stop in Dubai werd het toestel gekaapt door 4 terroristen die de Britse gezagvoerder opdracht gaven om naar Iran te vliegen. They asked the Americans to come forward. And my husband was the only one that went up to the front of the plane. Now, the captain said he turned around and he saw my husband on his knees. And he had his hands in a position as if he were praying. And he said, Captain Clark said he had to turn his face away because he couldn't stand to see the fear that was in my husband's eyes. They shot him in the shoulder, and then they shot him in the neck and in the head. And then they just threw him out onto the tarmac. De moordenaars van Chuck Hackna waren lid van de terreurgroep Hezbollah en ze eisten de vrijlating van 4 kameraden die gevangen zaten in Kuwait. Hackna was de eerste die ze doodde. Zijn collega William Stanford was de volgende. In een 6 dagen durende orgie van marteling en moord. I don't see a time where it's going to get easier. You want to know what I'm thinking? But I had planned to grow old with him. After he died, I tried very hard to be strong. And the more I tried to get on with life, the worse it got. And 10 months after he died, I ended up in a psychiatric institute. I just couldn't accept that something so horrible could happen to such a nice family. Chuck Hackna kreeg een heldenontvangst. President Reagan stuurde een condoleancebrief en vicepresident Bush hield een bewogen toespraak. On behalf of our president
and all Americans, we mourn the loss of Chuck Hegna and Bill Stanford. These two were husbands and fathers, good and decent men. Maar de familie heeft nog steeds geen gerechtigheid of schadevergoeding gezien voor het verlies van Chuck. Wat ze wel weten is dat zijn dood in Teheran niet zomaar een gruwelijke terreurdaad was, maar dat de terroristen werden gesteund door het land waar de moord plaatsvond: Iran. Na de omverwerping van de Shah in 1979 heeft het islamitische bewind in Iran stelselmatig terreurgroepen buiten zijn grenzen gesteund. Met name Hezbollah, die door Iran wordt gebruikt om regimes te destabiliseren en Amerikaanse en andere westerse doelen te treffen. Op grond van het bewijsmateriaal gelastte rechter Henry Kennedy op 18 januari 2002 dat Iran de familie Hegna $42 miljoen smartengeld moest betalen en nog eens $333 miljoen schadevergoeding. Iran heeft nooit gereageerd op de aanklacht of de uitspraak, maar financiert daarentegen Hezbollah en een aantal andere terroristische groeperingen nog steeds. State-sponsored terrorism tends to be one of the more dangerous forms of terrorism, precisely because the terrorist organizations enjoying the largesse, whether it's money, operational funds, intelligence assistance, logistic, or training, tend to be just more formidable enemies. They tend to be far more capable. They assume the attributes almost of an established nation's commando or elite strike force, because basically that's what they are. They're being trained now by an established nation state and having all these benefits of waging war. So their ability to punch above their weight is that much greater. Iran, Irak, Libië en het Taliban-bewind in Afghanistan. Stuk voor stuk steunen of steunden ze terroristen. Maar dat is niet echt verrassend, want hun acties zijn wijd en zijd bekend. Staatssteun voor terreur vindt echter ook dichter bij huis plaats. En hoewel nu grotendeels vergeten, blijkt eruit dat zelfs democratische regeringen zich ermee kunnen inlaten. Dit zijn de Contra's, een leger dat werd opgericht, betaald en bewapend door een buitenlandse regering. Een leger dat in eigen land 7 jaar lang wreedheden beging in een strijd die werd gesteund door een groep buitenlanders die de regering van Nicaragua ten val wilde brengen. Die buitenlanders waren de Amerikaanse president Ronald Reagan, zijn vicepresident George Bush en hun naaste adviseurs. In 1978 kwam in Nicaragua de onvrede over het corrupte pro-Amerikaanse bewind van president Somoza tot uitbarsting in een algemene opstand. In 1979 verloren het Amerikaanse publiek en president Carter het laatste beetje sympathie voor Somoza toen zijn nationale garde voor het oog van de camera een Amerikaanse verslaggever doodschoot. Binnen een maand was Somoza gevlucht en namen de Sandinisten onder leiding van Daniel Ortega de macht over. President Carter verwelkomde de machtswisseling, maar niet iedereen was het daarmee eens. When the Sandinistas came to power, the intelligence establishment were largely appalled. There was a way to have saved the whole Nicaraguan problem and get rid of Somoza without having the Sandinistas come to power, and that had been ignored by the Carter administration. We could easily get rid of Somoza. We had the power to do that, and with the rest of his cronies. And we could have gone in there and basically taken over the National Guard and reconstituted it, and you know, through the political parties in Nicaragua, organized elections. In 1981 zat er een nieuwe president in het Witte Huis en die was meer op de hand van de haviken bij de inlichtingendiensten. President Reagan benoemde William Casey tot hoofd van de CIA en Casey koos onmiddellijk voor een nieuw beleid in zaken Nicaragua. Casey said, take 3 weeks off and just look at what we should do in Central America and come back and tell me what to do.
Well, it only took about, 3 days to figure out what to do. We should take the war to Nicaragua. Om zijn oorlog in Nicaragua te organiseren installeerde Dewey Claridge zich op de Amerikaanse ambassade in buurland Honduras. Het rijkste land ter wereld stond op het punt om een opstand te steunen tegen een van de armste volken op aarde. As I said, we needed to establish an insurgency. Well, you have to have somebody to do that with. And there were about 500 ragtag people running around, Nicaraguans, running around the Honduran-Nicaraguan border. Onder leiding van Claridge ging deze ongeorganiseerde groep zich de FDN noemen. De Democratische Strijdkrachten van Nicaragua, beter bekend als de Contra's. President Reagan stelde de Contra's graag voor als een echte organisatie van vrijheidsstrijders. I've spoken recently of the freedom fighters of Nicaragua. They are the moral equal of our founding fathers and the brave men and women of the French resistance. We cannot turn away from them. The Sandinista rule is a communist reign of terror. You see, when the Sandinistas betrayed the revolution, many who had fought the old Somoza dictatorship literally took to the hills and began fighting the Soviet bloc communists and their Nicaraguan collaborators. These few have now been joined by thousands. Nicaragua was a hands-on war. The U.S. government, through CIA, was involved day to day in the war effort, either in training, guiding, crewing ships, whatever, and in the political process of the Contra movement, which was significant. President Reagan had nu in Midden-Amerika een privéleger dat voor hem werd geleid door Dewey Claridge van de CIA. En dat werd uitgerust met wapens die heimelijk werden gekocht van Amerika's grote vijand in het Midden-Oosten, Iran. Welke opdracht gaf Claridge aan zijn leger? We took a position and insisted on this position with the Contra leadership that they not hit economic targets. But in about 1983, I came to the conclusion that we were probably binding our hands too closely. And therefore we shifted to economic targets. Met die omschakeling koos Claridge een koers die uiteindelijk in strijd zou worden bevonden met het internationaal recht en die uitmondde in regelrechte terreur. Hij richtte zijn pijlen op Nicaragua's olieinvoer en zijn enige diepzeehaven, Corinto. So we decided we had the Navy. We went down to Miami and got the U.S. Customs Service to give us 2 of these fast cigarette boats that they had confiscated from drug smugglers. And we got these for nothing. And then we rebuilt these boats so they could carry a 25-millimeter chain gun in the bow and a 40-millimeter grenade launcher in the rear. Then we took an oil service ship that had a long rear deck and built 2 hydraulic rams under the deck that you could put the 2 boats up under. So during the day, this service ship could go up and down the coast looking like a service ship, concealing the 2 cigarette boats underneath. And at night, we could put 3 Hughes 500 helicopters on the deck, armed with a minigun and 2.75 rockets. The boat operators and the pilots were Latin American. They were basically on contract to CIA. Na een aantal mislukte operaties koos Claridge een nieuw doelwit voor zijn marine. Zijn mannen moesten de enige hijskraan van Corinto uitschakelen en zo de haven onbruikbaar maken. Het plan slaagde beter dan hij had durven dromen. 2 Q-boats came up the channel, came up near the port facility, ran aground, and were cheered on by the people sitting on the pier who thought they were their boats, and shot out the crane, went up a little estuary to turn around,
And as they were coming back around, and this was not in their terms of engagement, all the oil tanks for Corinto were sitting on the left-hand shore. And they engaged them, and they all went up. Were you proud of them? Yes, I was very proud of them. Nobody had died on either side. Our policy was to keep casualties to a minimum. De olietanks van Corinto brandden 2 dagen lang. De inwoners waren doodsbang en moesten voor hun eigen veiligheid worden geëvacueerd. Lo que yo me acuerdo es que nosotros salimos llorando, gritábamos y salimos desnudas nosotros en calzón y nos fuimos, íbamos corriendo nosotros y yo pues me acuerdo que yo le preguntaba a ella por mi papá porque él estaba trabajando ahí en la portuaria y yo le decía a mi papá y nosotros cuando nos fuimos nos montaron en un bus porque en los buses solo montaban mujeres y niñas y nosotros llorábamos y aquel ambiente era, toda la gente lloraba, gritaba, desesperada. Hoe geslaagd deze operatie ook was, de bazen van Claridge in Washington wensten een campagne met veel meer impact. In January of 1984, at a meeting of the National Security Planning Group with Reagan in the chair, all the players in foreign policy were there. They asked me to increase the number of guerrillas. And we were approaching 3,500. Adding another 1,000, 2,000 wasn't going to accomplish anything. So I was sitting at home late January thinking about this, actually having a martini and smoking cigars. And it occurred to me that maybe we ought to mine Corinto and the anchorage for the oil resupply and some of the smaller ports on the Atlantic coast. Sino que eran minas de una regular carga de explosivo de 30 a 40 kilos que pudiera levantar en peso un barco pesquero de la superficie hasta 1 metro e inmediatamente caer y hundirse en el lugar. Un barco que pesa 120 toneladas. These were mines built by CIA itself in its own, body shop. We began to hit ships. We hit a Soviet tanker badly, even hit a British ship, and slowly the shipping began to disappear from Corinto. But hang on, Dwayne, we've just hit a Russian ship, we've hit a British ship, we've hit 1 or 2 other international ships. That's terrorism, isn't it? Hitting a ship with a firecracker mine is terrorism? I would call it war. O sea, no solo el ruso ni el británico, fueron varios barcos de diferentes nacionalidades. Inclusive tuvimos que evacuar a 2, 3 tripulantes de un barco porque fueron lesionados por la explosión, la potencia de la explosión de la mina. En su momento, estos barcos lo que traían era comida. Era arroz, azúcar, frijoles, o sea, la subsistencia de la población. Era nada más eso lo que traía. Tegen 1984 leidde de door Amerika gestuurde campagne van economische terreur tot felle internationale protesten, ook in de Verenigde Staten. Een van de critici was zelf een voormalig hoofd van de CIA. My concern is that it puts us in the position of being a state that sponsors terrorism. After all, if you're a ship captain from a third country, say Liberia, taking a ship into Corinto, Nicaragua during the mining period, and you're damaged or your life is endangered, you ask yourself, who did this? Well, it was the United States who sponsored it, and it's a terrorist act. If you call that terrorism, then you're broadening the word terrorism out to normal warfare or insurgencies or whatever. To me, terrorism is aimed against civilians as a primary target. Helaas waren gewone burgers in Nicaragua maar al te vaak wel degelijk het slachtoffer van de contra-terreur.
In 1987 kwamen de Contra's 5 dagen voor kerst bijeen in Shuna, een boerendorp van een paar duizend zielen aan de noordoostgrens van Nicaragua. Ze hielden er 24 uur lang huis en lieten meer dan 100 doden achter. Daarna legden ze regelmatig mijnen onder de enige weg in en uit het dorp, waardoor veel mensen tijdens hun dagelijkse werk de dood vonden. Er liggen nu nog steeds mijnen. De inwoners van Shuna kozen in de oorlog niet voor één van beide kanten. Maar zoals veel anderen werden ze wel het slachtoffer van Ronald Reagans Contra's. Mi hijo estaba estudiando en Puerto, becado y después él vino a una vacación aquí en Ciuna, después de un mes de estudio en Puerto. Y cuando él iba de regreso, entonces salió la Contra a la carretera, a como a 15 kilómetros de aquí. De ahí a todos los varones se los metieron al monte. Después regresaron a las mujeres y a los varones se los llevaron rumbo a Honduras. Entonces allá estuvieron, allá lo llevaron a los campamentos, allá toda la gente que llevaron comenzaron a entrenarlos. Entonces los convirtieron en militares para la Contra. Particularmente conocimos de muertes, de asesinatos, de secuestros, de violaciones a civiles, asesinatos inclusive de niños. Entonces, si bien luchaban por su libertad, lo hicieron con un exceso y con una desproporción, provocando en definitiva daños. They have dismembered people while they're alive. They've skinned them alive. They have cut out their tongues. They have cut off their genitals. They have slit women's stomachs, taken out the fetus if they're pregnant. It's really horrible. Deze gids deelde CIA-agenten uit aan contra-recruten. Het is een handleiding voor psychologische oorlogvoering en beveelt moordaanslagen aan. Je zou het een handboek voor terroristen kunnen noemen. En het is gebaseerd op standaard lesmateriaal voor studenten aan de School of the Americas in Fort Benning in de Amerikaanse staat Georgia. De school, inmiddels omgedoopt tot Instituut voor Veiligheidssamenwerking, valt onder het Pentagon en wordt gefinancierd door de Amerikaanse belastingbetaler. De paz, libertad y éxito de esta gran nación. Salud! Elk jaar worden hier zo'n 2000 elite-officieren van Latijns-Amerikaanse strijdkrachten opgeleid in verzetsbestrijding, militaire inlichtingen, psychologische oorlogvoering en andere duistere kunsten. The problem that we have in this village is that there are some guerrillas and there are some civilian innocent people. And the students must be able to distinguish which are the guerrillas and which are the good guys. Initially, we have to treat everybody as a suspected enemy. If you look at the course ranges that are offered to these individuals, they in fact are a dedicated way of teaching military leaders in foreign nations how to subvert their local communities. Het lijstje van Latijns-Amerikaanse dictators en moordenaars dat de school heeft bezocht mag er wezen. Van Panama en El Salvador in het noorden tot Chili en Argentinië in het zuiden. Want de dood lijkt de afgestudeerden naar huis te volgen. En nergens zo duidelijk als hier in Argentinië. De Argentijnse dictators Viola en Calcheri waren allebei oud-leerling van de School of the Americas, samen met honderden andere Argentijnse officieren. Deze mannen leidden een waar schrikbewind, waarbij tienduizenden Argentijnen werden ontvoerd, gefolterd en vermoord tijdens de zogenaamde Vuile Oorlog in de jaren 70 en 80. Achter de façade van dit onopvallende gebouw in een voorstad van Buenos Aires wordt een klein deel van de gruwelijke erfenis van de Vuile Oorlog bewaard voor het nageslacht. We're looking to around 340 boxes
containing each of them a human skeleton. These skeletons are coming from several mass graves we discovered 10 years ago in a cemetery outside Buenos Aires. Most of them are part of a population of disappeared people who were killed in between 1976 and 1978. Dit was ooit een jongeman van in de 20. 2 maal van dichtbij door het hoofd geschoten, vermoedelijk op zijn knieën gezeten. Een slachtoffer van staatsterreur. In maart 1976 stortte de broze Argentijnse democratie ineen. En na de 6e geslaagde coup van de 20e eeuw nam een militaire junta van alle 3 de legeronderdelen het bewind over. Como si la voluntad de Dios quisiera demostrar sobre estas tierras de cuánto es capaz el ejército argentino cuando lucha por la libertad, la paz y la justicia para su pueblo. Met als excuus dat het land werd bedreigd door subversieve elementen volgde er ruim 7 jaar lang een ongehoorde terreurcampagne door dezelfde instituties die het volk juist hadden moeten beschermen. Hombres de armas, hombres que vestían uniformes, formados como nosotros, en un respeto a los valores propios de la civilización occidental y de toda religión, de todas las religiones, dejaron de lado todo eso e implantaron un terrorismo de Estado criminal, marginando, reitero, todo condicionamiento jurídico, ético, moral y religioso. Well, the day I was kidnapped by the Air Force, they took me to a place I could not identify. They tied me up, naked, on a table, and then they started torturing me using electric shocks in my mouth, all over my body, my breasts, my vagina, my eyes. They were throwing water on me, and then they also used what they called dry submarine, which is put in a plastic bag on your head. And they were yelling at me, beating me up. It was kind of diabolic. Miriam Lewin was een 19-jarige secretaresse toen zij in 1977 in Buenos Aires werd ontvoerd. Miriam was aanhanger van een linkse groepering, de Montoneros. Sommigen van hen gebruikten geweld en terreur, maar velen, zoals Miriam, wilden alleen maar sociale gerechtigheid in hun land. Nadat ze bijna een jaar door de Argentijnse luchtmacht in een onbekend foltercentrum was vastgehouden, werd Miriam hierheen overgebracht. De marineschool voor werktuigbouw, ofwel ESMA in Buenos Aires. Daar werd ze nog eens een jaar vastgehouden. Maar uiteindelijk was zij nog een van de gelukkigen. At the School of Naval Mechanics, in what they call the basement, they had room 13. This room was the place where they tortured people with electric shocks. While they were torturing people, we worked nearby. You had to pretend that the screams did not affect you. If you showed that you were affected by torture, that would be a sign that you were not recovered for society, and they would transfer you as well. They would kill you. In de ESMA deden de Argentijnse folteraars mee aan een onvoorstelbare samenzwering die een nog gruwelijker dimensie gaf aan hun door de staat goedgekeurde terreur. Many of my comrades were pregnant when they were arrested. They kept them alive, allowed them to give birth to their children, and then the military
took away the babies. They usually gave them away to military families who could not have children of their own. Did you know any of the people that this happened to? Yes, while I was at the ESMA, I met inside Patricia Roisenblit. She was almost 9 months pregnant, and we were friends from the outside. She had been kidnapped with her husband, also by the Air Force, and then taken to the ESMA just to give birth to her baby. She had a baby boy. I witnessed the delivery. I saw the doctor cutting the cord and putting the baby on her chest. She was radiant. She chose the name of Rodolfo for the baby boy. After a few days, they took her away and they took away the baby. Patricia Roisenblit was 25. Ze is sindsdien nooit meer gezien. Maar zij is slechts een van de vele zwangere vrouwen die tijdens de vuile oorlog in Argentinië verdwenen. Dit zijn de moeders van die verdwenen vrouwen. De grootmoeders van de ongeziene baby's. Hun organisatie, de Grootmoeders van het Meiplein, voert al 25 jaar actie om hun kinderen en hun kleinkinderen te vinden. El dolor más grande de una madre es la desaparición y muerte de uno de sus hijos. En el caso de las abuelas se agrega otro dolor, que es la desaparición del nieto, el hijo de esa hija. Y yo creo que la sensación más frustrante, sumada al dolor, es la incertidumbre, el no saber dónde están los hijos y no saber dónde están los nietos. Los hijos, el sentido común nos hace pensar que han sido asesinados. Los nietos no. Los nietos son los desaparecidos con vida. Están viviendo dentro de la sociedad con padres falsos, con familias falsas, con nombre falso. Y es lo que hay que buscar y rescatar para darles justamente su libertad. Por eso nosotros decimos, son desaparecidos vivos. Toen Patricia Roisenblit al die jaren geleden werd ontvoerd, liet zij een dochter van 15 maanden achter, Mariana. Estos son mis padres, José Manuel Pérez Rojo y Patricia Julia Roisenblit. Mi mamá era estudiante de medicina, mi papá era propietario de un comercio cuando fueron secuestrados. Tenían 25 años y eran militantes peronistas, montoneros. Fueron secuestrados el 6 de octubre de 1978. Una compañera tomó en abril del 2000 una denuncia anónima que hablaba sobre un chico apropiado por un agente civil de inteligencia de la Fuerza Aérea, Francisco Gómez, y su esposa, que era hijo de una estudiante de medicina que había sido secuestrada y luego asesinada. Tomó la decisión de ir a verlo. Él no podía conversar conmigo porque estaba trabajando, entonces le escribí una carta, le dejé un libro de abuelas, le explicaba quién era yo y que estaba buscando a mi hermano y que acá había denuncias sobre él. Conversamos un poquito, muy poquito, me recibió muy bien y esa misma tarde él estaba acá en Abuelas dispuesto a hacerse los análisis genéticos para despejar esa duda, digamos, que yo había abierto, pero que evidentemente en él ya estaba por la forma en que me recibió y por la recepción que tuve. Así que cuando encontré el mío, con más razón. Pero lamentablemente, ahí mismo tuve que comprobar que a mi hija no la voy a ver más. Entonces se presenta como dos sentimientos encontrados, ¿eh? Uno de gran alegría, cuando yo recibí la noticia de que los exámenes inmunogenéticos de mi probable nieto dieron inclusión en mi familia. La cosa fue de gran alegría, de risas, de llantos, de gritos, de saltos. Y cuando
pasó ese momento de euforia. Me sentí muy amargada, muy triste al comprobar que, bueno, a mi hija no la voy a encontrar. Estas dos fotos a mí ya no me dicen nada, porque las miré tantas veces y parte son las fotos, las típicas fotos carnet que quedaron de los desaparecidos, y es como que no, son como neutras, no sé. Lo lindo es a veces encontrar una foto nueva, una foto que yo no conocía. Yo no tengo recuerdos de ellos, digamos, recuerdos conscientes. Sé que hay sensaciones, o haber encontrado a mi hermano reactualizó sensaciones que estaban adentro mío, sobre todo en relación a mi papá, porque él es muy parecido a mi papá. En dit zijn de vermisten. En dit is het lugubere, minutieuze werk om de verblijfplaats van de vermisten op te sporen. Louise van der Breider is forensisch antropoloog. Met behulp van alle documentatie die ze te pakken kunnen krijgen, zoeken hij en zijn collega's naar de stoffelijke resten van slachtoffers van de Argentijnse staatsterreur. Ze proberen te achterhalen wat er met hen is gebeurd en wie ze waren. This was a common grave containing around 40 bodies. Most of them show the same pattern of injuries, is gunshot wounds in the skull. And the important thing was an official version about what happened. The official version say was a confrontation between the guerrillas and the army. I mean, most of our cases we found this kind of injuries, which means people executions. Not all of these were people who were found in cemeteries. Some of them were people who were washed up on the beach. There's around 60 bodies from people who were drawn by airplanes to the sea were found in the beaches in Argentina and in Uruguay. Of the 60 bodies that have been found that were washed up on the sea, how do you know what happened to them? Normally the hands are tied behind the bodies. Their hands are tied behind their backs? Behind the backs, yeah. They are wearing Argentine clothing. And also we see in some of the cases fractures, which are very common in people falling from some heights, which is typical sign of people at least falling from an airplane could be in this case. We learned about the death flights, about people being thrown alive from planes. In the beginning, we thought this wasn't true. It's something so horrible that you can live with it, especially if you run the risk of being taken to those planes, right? So you tend to think like people used to think in Nazi concentration camps. No, it's not true. They're being taken to another camp. Or if you lived in a ghetto, you used to think, well, they're being transferred to Poland. They're being transferred to another country. It's not true. It couldn't be true. You can live with the belief that they're going to kill you for nothing. Hector Vergés, ex-kapitein in het Argentijnse leger, is een groot paardenliefhebber. Hij was ooit springruiterkampioen, maar ook ondervrager tijdens de Vuile Oorlog. Yo sí reconozco, a ver, en los interrogatorios fuertes que se le hacíamos a los algunos por cuestiones de lograr información que era inmediata. He escuchado decir a alguien muy importante decir, justifico un interrogatorio fuerte para salvar vidas, es decir, un mal menor para evitar un mal mayor. Bajo ese concepto, yo creo que se pueden hacer interrogatorios fuertes y creo que en la guerra están justificados. Dus geeft Vergés toe dat hij deel uitmaakte van een staatsterreurapparaat? El Estado tiene el monopolio de la fuerza.
no hace terrorismo de Estado el Estado, ¿por qué va a ser terrorismo de Estado si el Estado tiene el monopolio de la fuerza? Y la conducción del Estado en ese momento decidió usarlo de esa manera y la población lo permitió, la población y las fuerzas vivas, como le llamamos acá, ya sea periodistas, iglesias, sindicatos, empresarios, todas las dirigencias lo consintieron. Esa metodología criminal llevada a cabo desde el Estado para mí fue incomprensible y eso es lo que se llama un terrorismo de Estado. Quienes cometieron delitos aberrantes y crímenes de guerra o crímenes contra la humanidad fueron muy pocos. De Argentijnse junta kwam uiteindelijk ten val in 1983. Maar toen waren door hun toedoen al zeker 30.000 Argentijnen omgekomen. Toen hij 8 jaar later opperbevelhebber van het leger werd, bood generaal Martin Balza namens de strijdkrachten verontschuldigingen aan voor de vuile oorlog. Maar Argentinië lijdt nog steeds onder de jaren van geweld. Que no han cicatrizado, que no están cerradas. Y una de las cosas que contribuye en forma negativa a que se cierren las heridas del pasado es el no poder dar respuesta de qué pasó con los desaparecidos. Y no se puede dar respuesta porque el comandante en jefe del ejército en 1983, al entregar el mando en gobierno constitucional, ordenó destruir, como dije, toda documentación relacionada con la lucha contra la subversión, lo cual las heridas van a tardar mucho en cicatrizar. Of my friends before I got kidnapped, almost all of them were killed. My boyfriend, Juan Esteves, he was 20. My 2 girlfriends, Patricia and Norma, they were 19 and 20 and they were pregnant. Their boyfriends, both of them Eduardo Llorelo and Eduardo Testa, they got killed also. Another girlfriend, Maria Luz, Tito, well, most of them got killed. They were missing. They were too young to die. Too young. Staatssteun voor terreur neemt vele vormen aan. En nog steeds zit Iran er vaak achter. In februari 2002 onderschepte de Israëlische marine een schip in de Middellandse Zee. Toen ze aan boord van de Carina A gingen, vonden ze een grote lading wapens die onderweg was van Iran naar de PLO-strijders van Yasser Arafat. Dit was voor Israël niet alleen het onomstotelijke bewijs dat Arafat zich nog steeds schuldig maakte aan terreur, maar ook dat Iran die terreur ondersteunde. De zware wapens die in beslag werden genomen en de dodelijke terreur van de Palestijnse zelfmoordaanslagen waren voor de Israëlische premier Sharon aanleiding om zelf een nieuwe antiterreuroorlog te beginnen. Terwijl Israëlische tanks alles op hun weg verpletterden, rees de vraag of Israël terreur niet beantwoordde met terreur. The trouble with countries that find themselves enmeshed in very violent terrorist campaigns is that often they feel their very survival is at stake. And one of the challenges, I think, in avoiding falling into the trap of human rights violations, of committing acts that in some circumstances might be considered war crimes, is realizing that that's precisely what your opponents are trying to get you to do. In 1946 was het hedendaagse terrorisme uitgevonden door Zionistische Joden die vochten voor een thuisland in Palestina.
Ze kregen hun thuisland. Maar nu zijn hun landgenoten verwikkeld in een oorlog tegen terreur die erger is dan iemand zich ooit had kunnen voorstellen. Een oorlog die de hele wereld lijkt mee te slepen. Dus wat heeft men in de tussenliggende jaren geleerd? Voor regeringen, sterk of zwak, is de les dat het meestal misgaat als de staat terreur gebruikt tegen terroristen. Ook al wordt elke slag gewonnen, er bestaat altijd het gevaar dat de staat uiteindelijk toch de strijd verliest. Ook voor terroristen is er een duidelijke boodschap. Misschien trekken ze dan wel de aandacht van de wereld, misschien boeken ze tactische successen, maar terreur alleen brengt op de lange termijn nooit de overwinning. En voor de rest van ons geldt dit. Terreur zal altijd het wapen blijven van de armen en verdrukten, bij gebrek aan beter. Of van fanatici, die niet verder kijken dan hun eigen zaak. Maar het blijft de plicht van een democratie om terrorisme te bestrijden met vindingrijkheid en niet met terreur. Sommigen menen dat elke vorm van terreur immoreel is en beoordeeld dient te worden op de gruwelijkheid van de daden en niet op de rechtvaardigheid van de terroristische zaak. Maar het tijdperk van de terreur heeft uitgewezen dat die gedachtegang veel te simpel is. Want wie voor de een een terrorist is, is voor de ander een vrijheidsstrijder. En zolang dat niet wordt onderkend, komt er geen oplossing voor het menselijke en politieke probleem van terrorisme.